corona. En wat nou? Ja, onzeker. We kunnen wel blijven vissen natuurlijk. De garnalen hebben geen corona, wat ik begrepen heb. Alleen het is de vraag waar kunnen we het afzetten. De horeca in België die is helemaal in elkaar geklapt. En wij leveren aan een Belg. Dus nou, hebben we net een telefoontje gehad dat die Belg alles overzet naar Heiploeg. Dus dan denk ik dat alles naar de supermarkt gaat. Dat zou voor ons wel een oplossing zijn op dit moment. Ja, zodat er toch bol op de plank komt. Ja, inderdaad. Het is een onzekere situatie natuurlijk voor iedereen. En de garnalenvisserij dat begint nu een beetje aan te trekken. In de winterperiode is het voor ons altijd geen vetpot. Maar goed, daar hebben we ook buffers voor opgebouwd. Maar ja, op een gegeven moment moet je wel weer wat gaan verdienen. En ja, we hopen dat het op deze manier toch een beetje door kan blijven vissen. Ja. Want wanneer is de voortaan, de visken? We gaan zondagavond gaan wij weg. En we zijn nu woensdagmiddag zijn we opgehouden. En dat wordt steeds een beetje langer als het goed is. Tenminste, als we een beetje wat kunnen vangen. Alleen ja, nu is de prijs, wat gaat de prijs doen? Dat is een beetje onzekerheid. Dus voor volgende week weet ik het nog niet. En wat kost de rest van het tiert? Nou, we hebben een nette reparatie natuurlijk. En we hebben een grote loods en een aardig onkruid gegroeid. Dus dat kunnen we een beetje hobby weghalen. Ja, en voor de rest natuurlijk de kinderen wat van maken. Ja, is het bijna mooi. Ja, mijn dochter die heeft het huiswerk al af, dus die wil wel graag even de deur uit. Nou ja, zolang ze niet bij anderen in de buurt komt, dan kan ze gewoon lekker mee. Ja, in het net. Ja, in het net. Een hele grote gamba. Ik denk dat ze wel geld opbrengt, denk ik. Ik vind het heel stom, want je mag niet echt heel erg naar buiten. Ja, wat doe je de hele dag? Nou, ik moet huiswerk maken. Heb je dat al gedaan? Ja, Ben je al klaar? nee, dat nog niet. Dus je moet straks weer. Ja, En hoe zie je het verder? Want je ziet je vriendjes helemaal niet en zo. nee, dat vind ik ook wel stom, want ik zou logeren, maar dat kan nu niet meer. Nee. En dat je niet meer naar school gaat, vind je dat ook vervelend? Ja, want dan moet ik de hele tijd met mijn broer en broertje zijn. Ben ik bang? Nou ja, bang niet. Op zee, ik denk niet dat we het gauw krijgen. En nee, gewoon houden aan de richtlijn en dan we gaan het wel meemaken. Je kan van alles verzinnen, maar het gebeurt toch zoals het gebeurt.